Mom Joyce. Hier is mijn eystervarkvlees. Ja, het nu lekker af was. Kan man zien dat jouw eyster nu lekker in elkaar heeft gesmeed. Dat is net zo lekker zoals een stukje plaasvlees. Nee, dat is net zo lekker zoals een stukje eystervarkvlees. Van zijn ma af. Van zijn ma af. Kijk daar, Mom Joyce. Het is maar ze sterft niet. Ze sterft wat zo patse kant komt. Op je wat ding. Kijk, jullie wat nog de eystervarkvlees kennen. Ze blijven Mom Joyce, blijven aan jullie zijn baan. Hier is lekker vlees en die vlees komt zomaar morgen. Pak zijn kant toe. Op je wat ding. We spoelen hem af met Mom Joyce. Dat is wat ik doe. Kijk, ik heb me nog wat knie. Nou ga ik hier lekker dompeling, boeb hier eystervarkvlees maken. Oeh, kijk hier. Dat iedere ding moest. Iedere ding. Oeh, zo maar mee. Aan die koepen. Yo, gaanspits. Hoe kan men ziekels jouw eyster? Ik vertel voor die houtjes, blankets, hoe die oude mensen gestielde vlees onder de grond heeft gekookt. Kijk, die virus wordt hij bruin. En jij komt terug en zie je die vlees komt van onderaf in die grond. Die oude mensen hebben die gestielde vlees op die stoel gekookt. Ik heb nooit gezien. En zo komt vandaag mensen worden zo gauw gevangen. En dan kookt zomaar op die stoel. Nee, wacht jong. Ja, ik was ook een ijszaak geweest, maar ook ik was toen een ijszaak. Maar kijk, dit is cowboyjaren zijn dan net. Ja, dit is cowboyjaren zijn dan net. Dus ik kook ook die vlees, wat ik van iemand anders ervan had op die stoel viel. Ik maak ook nou, die is daar 4. Maar Mom Joyce. En dat is hoe je leuk. En dan met een lekker brei. Zet ik voor hem in, jong, met hondjes en dan kom ik zo mijn patse kant toe. Op je wat ligt. Oeh, en weet je, ik zoek vandaag niemand bij mijn propervising. Ik zoek niemand bij mijn hessie. En raar, als het eystervarkvlees is, dan zoek ik niemand bij mijn hessie. En ik wil voor hem zomaar lekker kraak dan. Wil ik een pad toe brengen. Zet ik hem aan die skottel met Mom Joyce. Dan ga ik voor hem nou lekker met eentje breinbrei. En dan ga ik voor een patse kant toe brengen. Op je wat ligt. Als het zeker al hoeveel eystervark gaat? 3, 4. Ja, ons is hij eystervark mensen. Dus dan kom ik ook zo thuis als een eystervark. Ik val ook niet makkelijk om me. Nooit gezien. Kan man ziekels jouw eyster. Mom Joyce, afgewassen. Ik heb hem 2 keer afgewassen. Dan ga ik mijn eentje lekker breinbrei. En dan ga ik patse kant toe komen. Op je wat ligt.